Yes. Goedemiddag. We go purunya even ya, we go purunya. Ik heb Gileta live. Mensen, goedemiddag. Goedemiddag, monia in mijn live. Zomaar loop zo de scroll ik moto. Klaar, punt uit. Zomaar loop zo scroll de moto. Mijn live na apart. Mijn live aan de live voor den trama. Mijn live aan het transport gewoon. Ja, het veel wanneer je eet in hem go live. Het gaat niemand aan. If you know look mijn live, moto in a live. En nu boor mijn jankie me. Twee, internet en je paai gimme. Nu is er een bel te goed gimme. Dus nu weer me dit dat veel. Als je live gaat moet je niet eten. Het is niet nu. Nu weer me dit aan mijn live. Te me nyam in mijn live. Want nu maar nu potinja tap te vragen gimme. Vandaag heb ik gemeen om live te gaan. Omdat Monipai vroeg, geen probleem. Monika pai, alle den 15 de fabosje bij pai in een teen, geen probleem. Amoni na waarde, amoni de evalueer. Dus wie is Monipai de 20ste van moom? Sume juichen, bakadi, dem luku sume bari. Amoni voor ambtenaar, naf pai watra, pai faya. If je hebt ching, je want televisie op je gebruikt internet, je nu kan make a grap dat die voor nu kan make dem ching op internet in also dat die en op internet op facetten. Je teka doef 12 barki dat na draadwang of je teka een draagbare was je bij 650. Dus juurlijk ouders nu kan doen op je asan dat aan vooral even leren dat je want smart televisie dat je gebruikt internet. Dat je normaal bij internet, die YouTube ching, voor de rest kina also eluku internet. Maar money te evalueren. En money no abi waarde, die unu, lek akroep sam de mede, de eigenlijk unetel in het systeem, unetel. En alle de organisaties, ik kom op de regering die zie, hoe distancieren er, hoe distancieren nu. Om distancieren ook toe, want u schreef no man taki, u no man takelijk voor het veld taki, u no man taki, ja toch, want kiswa sani van regering, dus sowieso we horen me voor, u ta horen me voor, omdat kiswa sani. Ayramis, zelfs sa helemaal uit Guyana, van je vrouw kan ze revi. Alle school, uit de kie big up, die belmachine te kop, kan je mijn telefoon daar also, mam dina bakadang of mi doan trapresi. En alles mijn telefoon e di mi saka. En asan ne wan sak telefoon, maar no alles e da mi saka. En if adina also op internet, dan moet je online. Dus te je bel no te kop, no vier aan fasi. Dan ben je op de hoogte. Mevrouw Simons pa je vroeg, je jeuken, je jeuken, en wat moet je pa je vroeg. Maar hoeveel dagen resten er nog voor tapu in januari? Hoeveel dagen resten er nog voor tapamu in januari? Dat is 1. 2, ammonie op zichzelf. Ammonie op zichzelf, no abi waarde. Fast 5 barki, fast 2 barki, en na waarde, want te gwa winkri, te boswang, da ap chimoni ekisi chimoni. Na ap chimoni ekisi, na ap chimoni ekisi, say kan bayangem. Ip chimas er say gas corona wan kana 15 golo. Begrijp je? Dus vandaag ga ik een live gaan pe suma atobrong, afe atibrong, klaar punt uit. In Atrobi, mevrouw Simons, ik wil je één ding attenderen. Ik wil je één ding voorhouden. De NDP was in de oppositie toen der tijd.
de tijd van Santoki en Brunswijk. En de oppositie, de NDP was in de oppositie. En zij hebben zelf ervoor toegestemd voor kiezen 30.000 per man, per assembleelid of DNA-lid. Jullie allemaal hebben ervoor gestemd. Misschien was je niet erbij, maar NDP was voltallig erbij. We stemmen eens, we gaan akkoord voor kiezen per maand. En du we kiezen per maand, we horen rekening if adalabo op of a euro of a koers. Ja toch? Dus doe stemmen eens dat 130.000 per assembleelid of zo. We horen rekening niet eens dat a koers op of a koers op of zo. Dat nu ambtenaar, wat je vrouw, wat datra, wat scoutu, wat militair, wat zodat hij, om niet genoeg naar een kruimel. Dere, me bigge tegu wa sanere. Rakere Simons, Rusland, unu abaleiden toch, unu bepaald toch, den trapshin partij doe mee toch, na ja toch, ja knekker toch, na unu etaki toch. Zorgu ime kwa wet, neem we wet aan in een assemblee. Pe unu schrijf moet keuren goed voor ambtenaar, kies boven, wan schaal voor 5, 6, 7, wan schoonmaakster. Want adesma zijn stem, alle 5 jaar voegos dong. Kisu bigi money, dis dat zo of zo. Lanti pai fruku. Ipai fruku maar no sma odede in een film. Want iteka money fruku, vandaag is 22. Nog 9 dagen of 8 dagen. Dat moet tapu. Dat heeft niemand geld meer. Tussen haakjes, niemand. Weet je waarom? Omdat amoni die evalueert aan nabi-waarde. Once we zijn ontvang no de, ze abkri verstaan, o teke money op internet, op stroom water. Arkibong, once we die afverstaan, een vrouw die is zorgwa osso, ze afverstaan, o teke money op internet, op stroom en water. Dat is verlos. En een verlos ete, dat anje er komt bij kijken. Als je in de stad woont, ja dript in de techbus. If you nekin manga power get los af, dus arakeren is we kan een soort systeem taki if we op ambtenaar money dalo gwalok toe. So tik kadalo gwalok tanga eru. Die unu teken a resolutie voor kies 30.000 per maand per DNA lid. Unu hoor ik nga dalanga eru tok. U teken en tok. U teken en tok. U teken en voor lerle furu manipuleur. Next. 0,0 dape. Dat mevrouw Simons ook al lek uit in de media dat ik kan oppomen maar dat lange euro. We dit man beste maar is in Santoki periode. Je eigen partij NDP. De hoor ik in dat lange euro. Den go mee toch, zomaar op money. Dat potje volk nou die stem, no maar kies verhoging. En je vrouw zei door hier die in klas, aan dem ching voor uno. Je neef je nog keep ching. Als kouto, a datra, noem maar op, dat hem niet genoeg gaan kruimel, dat ons stond op een mekwet, pe unu a voordelen daaruit. We lopen nou moerman. Wie zo'n stak, meneer Bomoy, die mensen hebben recht op een beter bestaan. Want ik contact je kenken in een kenken toe. Ik neem kon lekker uit mevrouw Simons, dat je even opheng, dat lange euro. Want doe tekening. Via Santoka Brunswijk, je partij NDP, zijn jullie president ving, u behoort ik in het dalanga euro, nee toch? Nee toch? Ja toch? Die u teken mee oppositie NDP toen de tijd Jannie Simons. Die was die teken mee Santoki Brunswijk. U hoor ik in een dalanga euro toch. Nu kom je aan ons zeggen. Je zat dat je kenking. Dat je via op money. Dat euro naar dollar. De soort invloed dat de euro naar dollar op Israël. 1. 2. Je president. Soort invloed dat op in you. Le president. Soort invloed.
Soort invloed a dalanga ero op tap julek president san kan broko en meki. I beloof dat je ken toch? Ja, goeie vrouw ating. So ting, dan a ten botum jing. Lucas Travel, sa kromo sutu kisi. Lucas Travel sa de man kisi. Hoefdra, Lucas Travel sa de man kisi. A sem peki sa don dape. Sa e fala onder you no de Lucas Travel sa giden ex-NDP'er. De man na ex no de man go ben kopie. Laat één ding duidelijk zijn. Mi na gwenti. Yeri Simons dasang, awan vrouw dasang. If I go mi an a sem system fu fiapi. Da wa barek futege ya. Gaspo me opo, disse opo mo money etawang. Zolang we zoeken money, lek ambtenaar, je tako voor dalanga euro. De doek centrale bank op, doeke op. Moederbank, doeke op. Daar zomaar besta. Rakeren op grip tapa money. Inflatie na inflatie. Bino er niks voor inflatie, man. No one goddamn misman kon tegen me taka fruku. Next no fruku. Team dede en no fruku. Wan bibe ko wore dede. Dat is fruku. Juan beleid, waraker beleid no kan fruku. Te meer if je bent takita podium, taktiko yo kenking dem kenking. Ja to hem kenking. Weet je waarom? Weet je waarom? Omdat deze mannen zogenaamd doen alsof zij alleen in de regering zitten. No, de mij vertellen aannemer elkaar corona. Alle aannemer of corona NDP wani. Terwijl, Ibawa mangba vesi, sam be doing, boom, lantine paim, toke doing. Er is een aannemer corona, amang be jep corona. Zo dusdanig, ik ben denk dat ik aan die regering. Terwijl ik ben de gewoon in SNE doen. No, de moet ik alles aan voor van me aan. De NDP'er. De zogenaamde NDP'er voor corona. Sa wist ik $1 miljoen. Tamara skeer en heb niks lukt mee. Maar aan niemand dat hij de NDP'er bij gezoeken hulp neemt. Als hij speelt in, als hij portemonnee, als hij speelt in. No NDP take over. De maar in de kamer in alle roko samen bij doen in corona. Bota ben tegugba, de NDP'er is de NDP'er van zelf. Tussen haakjes, hoe kan je dat ervoor dat oké, we praten of we een deel voor je. Desnoods dat hij, maar alles aan hoe we like oma doen, nooit oma doen boem akkoord hoe NDP'er, nooit. Bota ben dalibi, nooit. Die bota ben dalibu be vet juist aan ons revi. En alles die MDP'er in Suriname op zo'n mentaliteit. Alles zei, bota ben tegen nu ouder, mi potuf dina volop, je dino revi. Ja, posten, jullie hebben al posten. Dan kun je ook klas interessant Petraman dekba. Sambe jepi. Maar jullie hebben geen genade. Jullie zijn niet genadig. God alleen is genadig. U greedy wat bijja furu. U greedy. Heb zucht. Lik nou een plane uwan bij Frigwa Dubai. Wan boom ondernemen dat koronim ne kare neem. De man sap over zo'n moment aki. Lantine payama aan mij onderhoud. Koroni bestuur dus de man aan niks aan mij speel in. Nou, atafra drive. Uwan payama nangap chimoni. Terwijl na mat bij jepu nu. Na mat se fu bego actief jepi. Nooit aan mijn weigeren maar jepu. Vandaag en dag.
One drive-by shoot a man. Voor ik alles aan poer maar anu. Lek wo man doen. En toen kon zogenaamd. Tak wo doen. Na Hindustani we rokoji. Want de roko zijn of unu. Af Hindustani. De wo kisi. Chow chap wo kisi chow chap. Una wagi. Una machine. Una next uno abi. Toen kon zogenaamd. Na Hindustani we rokoji afisi. Zo zijn jullie NDP. Bota ben tego nukba. Zo zijn jullie. En na beleid godoro. NDP wini, maar no organen man draai insranang. Jullie moeten wachten sang. Na eindhaal toe de wakti. O eindhaal toe de wakti sang. Januari, februari, maart, april, mei, wajari. Dan wakti ete, 2 jari. Dan wakti ete. Sawe wakti oil and gas. Dat pe alle demone genoemde, sawe abi, sawe fini. Pedego. Abete via pimentans do jongo. Do be pinadoro jongo, be morobong. En die pimini wakti, zo'n wakti. Wakti sang. Begin draaien money. Sawa assemblée te kiezen het 30 dus begin draaien terug. En voor mij niet volgen, door draaien money terug. Maar nee, zomaar lop money. Waman die kudu. One amoro money. De wat er wet. We make wet. Pe afvolk no ab no bad erbij. Oyo, schoonmaakbedrijf. Je hebt koroni, ta fuga. Je hebt koroni krap passie. Dom strategie koroni. Toch die NDP winim, MDP wans kot oyo. Schoonmaakbedrijf Potawa C. MDP's in koroni, vergiet abon sa oyo dudem. MDP's koroni, vergiet abon, terwijl kar oyo verop. Oyo was altijd bereid. Vandaag en de dag, de manskoef aan mijn Potawa C. Nanga maar heel vergunning. Nanga alles aan samen abi. Jullie hebben niks. Alles zou checken naar jullie staan nog zoeken voor kon play leg na unu abdem. Jullie zijn werkarmen van slavernij. Oyo ab alasani. Toch uwa purama in het systeem. Is je slecht ude in koroni? Is je slecht ude? Yo. Oyo heb korinta weri. Graf machine mukoso. Asowe bel. Ai, asowe bel. Amete ken benzine, amete ken transport, ame yepi. Vandaag en de dag die NDP wini. Jullie allemaal die bebe gam af yepi. Na unu e drive-by shoot aman. Jullie allemaal die bij klop naar Oyodoro. Die koron bij Sungo. Hoe awan trekker van Nodu. Hoe abdis van Nodu naar Oyo bij speel in. Oyo schoenmaakbedrijf bij speel in. Dat we contact admin. Je tak je Oyo. Me tak je een koron maya. Dan nego tak die textiel. Lek van toen man gwa textiel las. Go play like IJsselboom textiel. Trouwens, mi ben kisporning batak textiel e pay mi. Ne doit dire man pay me. Dat betem kom op ju Oyo. Sang alle december aan mij jep de instellingen voor corona. Na kinderthuis, na bigisma pressie, aan mij jeppie. Boutality, libisma, we vergeten snel. Want takide, libisma na boom. Libisma na boom, uno abi boom. Oyo jep hoe zodanig. Wat grafmachine en wat trekker. Voor go pressief go je akkoord gemeenschap. Oyo be de gratis. Die als je zegt, hey, money kom, une gamma money, heb je trekker zelf terug. Want je pa hier ten gratis uit inschrijven. Vandaag aan de dag, uwan poer doti. Vandaag aan de dag, uwan tek mij roko. Was dan zo bij doekba in NDP team.
Walomam kismoni ete inate sa unube doing. No one doing baka. So one more in a grond tap disi. So one Dona paleis as ma presu e tang. Next uno ablek mi. Ma we fit baka money. Tu abe sawe doangem. Tu abe corona prophet thing. Uno NDP sa bijay takurumaniri. Mine Karning, maar wie de schoenpas trekt het aan. Zo een bij, een helikopter, een jet. Jullie waren toch in de gelegenheid al, zo met veel pijn, hoop. Niks nutter, 0,0. Dan nou, we kunnen vertellen wat man. We ondernemers op Alassani. Jullie hebben niks. Unanit is van truck. Unanit is van spuitbussen kawas wawagi. Unawan barco, unawan spana. De wandu ani Marokko akoroni. Alassani na Hindustani wo bel. Let wel, de Hindustanen zijn mijn broeder. En de mij kosi. Maar corona in NDP, doe je zoekuf tek de rokopura oyo anu, unawa skrufu, unawa spana, unawa bako, da waki sawe resref na wan jack. Da waki sawe resref na wan step. Tu banti bora presa, belwe bel maf ko ye puno. Da we lul, taku wan tekwa rokopura ondernemer anu, sap, apte mensen ala equipment. Shame pon jullie allemaal, shame. Bas oyo, dimben belly tegi, kanino be bribi we no a defshi. Wan kuliman bel mi motona KKF. Meneer Karamaning. Ritswel, ik had gedacht dat ik je naam zou zien. Tak waarvoor? En tak tupchin koron boy kon schrijven in Jaso. Die ani Marokko in koroni. En tak sot ani Marokko. Ja man, mijn werkzaam hier is die passie. Tak samsa? Tak samsa? Ja man, ka foto, dan mo sorry. Pap mi jopo kwa foto, mishi, miskreki. Na soeli bango sirefa koroni. Daarom ik te metak asemalai, te metak wismalai, da wate brong. Maar zo no sabi na true. Sumo no sabi maar na true. Ik de andere stek. Tu abu moni na chille, house party chille. Corona next. Na tu moni ik ba welonga heuse linjar. Go pot toep dos pemper zogenaamd voor smashi. Maar next corona ab na uno. Next. Aantal niks. 0,0. Dit na model. Mevrouw Simons, ik praat grond papiera, mi lobbying. Maar grond papiera zei praat ook toe aan je vrouw en een verpleegster. No man gwa bank golen mo want rente hey. Iwale no de 50.000 no een bank. De ma actie voor paye 5 jaar. De man kot 5.500 per maand. Dus amoni sele na bank, rente hey moram mamoni. Waar gaan wij naartoe? De royalty, die staatsolie, dat trametro miljonair. Maar ambtenaar zou alleen chimoni voor doen business taga bank. Arente hiten en no selecte je swing, maar het heb je zo wat resteki. Maar we make beleid, je fit pai fruku voor brainwashunu. Pai fruku no next, want de meeste ambtenaren de onder schaal 4. Weet je hoeveel mensen bij RU werken die de staak, de onder schaal 4, 8000 zoveel. De landtikoti omende ap over in de anno. Dat soort zaken omcheck de regering. Hier die we vergaderen, die friends en family. Hier die we vergaderen, die uno egisani. Volk na next na de vergadering zou je horen. Next uno abi, nada, next uno abi. Street media, baita. Walo man fu e bata ke favolo kastrati woshi. Mi man, me obige tegu. Mi obige tegu, lip afolok dan rus. Street media demandi eko live tak afolok if de kastrati that end that me bige tegu no.
Me bige wasko. If we want lip langa, utawo so. Tishi a volk e demonstreer, e protesteer. Utawo so. Tawo so. No kol. If je ne viering, no kol. Street media ne viering, no kol. Ik ben over street media, maar soms je moet stappen eruit. Wat wij ook toe. Jullie zijn meer op street media, jullie zijn meer op chillen van. Sommige hebben money street media abi, sommige hebben money no abi. Ritueel nee ando. Maar a herte me check ook bato, a herte me volk ook bato. Lip a volk aan rust. Uno ne viering, if wat boef money, horen money zuinen, gebruik een boom, met van volk en viering, a meerderheid, uno a mi take ritueel. Te goekba. Ta volk demonstreren of protesteren, u kon da woshi. Street media 60 man om. A volk na duizenden, da kon, da woshi. Tjuma street media, wa gado. Ik ben ook van street media. Maar met takja volk, lik van onder takja volk. Mijn takja regering, met takja volk. Mevrouw Simons, kom in, gide ambtenaar. Dat is 1. 2, de sociaal zwakkeren. 3, de zwanger beperking. Fok takilo go to la sagrosalko, unoman vinning. Uno lululere. Me luku we pretak mam. Street media, wala mala me layuma si misaka, tam trauma salande. Uno ma dora red baka futu boy. Una item, una equipment. Bigi katu da presu, mek foto mek kismashi. Contact ja volk. Jure kerens dong, sane go boom, contact hier. Da juda street media. Maar no kom, contact je plek je zus sani. A volk aan een baby, a volk na 3 papa batra. Towando kan piki. Towando wafuda kan piki da woshi. E bigi tego no. Money pie is de. Money pie is de dat sang. A 1 miljoen. Mitakik ba wan vrouw se drijwa oso aan wan man a ini. If a vrouw no abe e da malaye af, de ten schuld, want a money pie fruku. If wan vrouw sa abe e de amande is, dat de bige pie de vaste laste. If je ne hustle e doe een bijbaantje, you no kom uit in la kondretsranang. Maar we kennen systeem. Ote we kennen systeem. Mevrouw Simons, you no begin sloten no begin sloten de man san furu in a kondre. Begin sloten de man me kushi. Ja, if je dan corruptie bezig PG. PG is niet jouw partij, mens. Het gaat lang duren voor PG sloten de man die voor werkelijk. No here next. If je dan corruptie naar PG. Dat ja president, je hebt je opdracht. Dat onderzoek wijst uit. Dat je een soort partij mee wanneer. Je go baka soort ingrendel. Isho men jari a torif kromosutu. Isho men jari a torif hoefdraad. Isho men jari a tramang tori. Go voor. De man kiest straf op. Die wani play aan systeem da yoshi.
2030 de harik moto. Ja toch? A kondre nu de lam. Mevrouw Simons moest pai fruku. Want ane waka. Ano e waka. Arakeren is de bezig. E faciliteren we aantal sani. Maar Fusang. Je faciliteren we aantal sani. Maar amuse bigye waka ook toe. Want Bouterse, hij zou het anders hebben gedaan. En een model zou je doen nu de. Mika para maribo. Lekwan koron boy go do een business. Mi mitawan to street media. Mi harde ma in een model. Tak do een best money. Alla de man skeer. Na mi taking. Mi ko harde ma in een model ya refu luku. Maar de man die fight a regering. Santo Kibrunswijk. Voor NDP's doen. De man skeer no golo. Dat we collect me uit. Tak wakti. Dat eind toe snap je wakti aan train. Pa train moto. Hij moet daar ook toe komen. Hoe verstaan de nu golo boy? No de verkiezing begin baka. Omdat anytime ik krijg voor vroeg verkiezing. Alles stelt in een regering. Ik kan bos. Ik kan sutopo. Ik kan panya. Dat bos was dan zo no wani. Dat mi no wani. Maar if am consomang ne bepaal. Adem partisans de bepaal. Dat je kaart de man baka sa roko jif bewini. Maar de man skeer moro een skeerblad. Wa ino gide man o okasi. Ina siksimong. Ina wayari. Fu de man ka ademip chinso. Wakti. Wakti sang. Wakti mi mars. En sommige wanneer je komt in life, kan collect uit. Dat je dit vel, je vrouw aan occasie, meka. Mi man, mi no hier niks over het systeem dat die. Tegen een campagne, voor een verkiezing, in oude regeerbeleid, in oude regeerakkoord. En in regeerbeleid no boom. Dat je kiest een sosanisi. Us dono, we fit na zo sosanisang eigenlijk no ap nut. President, je hebt gezegd, if je de bezig na PG euro kan je, dat oké, allemaal die furu, libengi PG, anga, hof van justitie, libengi de manati, hou je bezig voor de kondre, mek afvolop si verlichting. Dat moet je doen. Want je hebt het zelf gezegd. Dat je corrupt. Na PG moet dat gaan. Maar waarmee hou je bezig dan? Dan ga je bezig. Omoru koni, omoru we kondong. De abab negi korum, don't neem han vergader. Die wat ik chan bem tans doen zo'n pina, dat we collect uit. Desnoods, want if you like president, noem maar op ambtenaar money, die hoor ik in een dalanga euro, dan ben je zwak, dan ben je een zwakke schakel, ja. Mitayi ik ba openg, me kulukus op sa, efe bos, efe panya, efe sutu, openg, dan we libangeng, dat ba. If gaspo me kong, 5 barki me ka kong. If one bese kon 30 kolu me ka kong. Maar belangrijk, op des ma money. Me kwa veranderen kong. Maar dat unowani. Ipai fruku da sang. Ipai fruku was ma kis neki du so. Awan paiman. Sumoro a paiman in a kondres ranang. A kondres ranang op me $1,000,000 paiman. Daarvoor ambtenaar no a paiman in a kondres ranang fa. Want bibi kobor a paiman ba. Sa uno politik man zet in a kondres ranang. Je gaat lenen. Wist je maar ati wan bro. Leni voor stabiliseren je volk. No leni voor stabiliseren lanti-apparaat. Want daaruit heb je corruptie. A volk no corrupt. Jullie zijn corrupt.
Je gaat lenen, we spelen veel money, we zullen niet meer eens maar atobron. Na lolo taki president. Na lolo taki. De ene en de andere uit. Wat wij weten is dat je leni, je moest leni. Maar no lening voor versterk ASNIL, no lening voor sterk laat die apparaat. Want daar heb je corruptie. Daar heb je corruptie de. Talang asuma mi voor NDP, sroto men lesi om NDP, chans sroto men om lesi om NDP. Zomaar. Asuma mi feti, nga FIAP, die NDP van Sandisi. Moni pai fruku da sang. Amon na warda di fali weer. NDP eigenlijk die mina NDP het heeft bouwteren. NDP nu die mina NDP Simon Chere. Mina bribina NDP di Chere. Kom begin te go. NDP die mina NDP die bouwta bende. NDP nu die mi ano NDP die mina. Kado no sabi. Door maak tak sawani, u maak lek uit, maar te wel lek uit, lek uit met miere voor jou antwoord. Santo que beta com haru beukrim. Bota se ta com haru beukrim u doen, u belibi. Juda mata haru beukrim. Manam kata kum wakti, en we best ook na pe wakti. Wakti sang. Wakti 25 mei 2026, wajari. Oké, te wajari sa, de jaar daarna, go snel. Dan wat gaat je ons zeggen? Je wakti oil en gas. Ieder zeker even met oil en gas. Maar intussen, allemaal die stof NDP, gudukba, abmoni baka. A volk tang asam fasi baka. If onderzoek doe per corruptie sa Israël, unuma sote de man, bewijs de regering si na moro zwakke regering per NDP aba leiding, amita king. If we neem over voor regering, zijn corruptie bewijs de unuma sote de man, na moro zwakke regering per NDP leiding. Maar er is geen keus, er zijn afspraken gemaakt. Wie boos wil worden, mag boos worden. De realiteit is hard om aan te horen. Ja toch? Santo ki purwa aantal man aposto pedibente. Isabo men hoofd. Isabo men diensthoofde. Ini beveiligingsdienst. Ini so in KPS. Isabo men man santo ki purpuru potatrapos. Alasan misabi mam ne wantaki. Atim de man purwa lomang. Recherche de man purwa lomang. Alla pres de man purmang. Pot de man, purmang. Dan nou u kons doen, u delek bobo, u delek lummel. Dat oshimi, het men, ori, abib chin patiëntie. De kenke mi mars.
Dus VIP hoor ik naar NDP in attentat te cover. Maar NDP hoor ik naar VIP die te cover. Wat zijn nee klopt, wat zijn de boom. Jullie werken samen. En daarom ik Samuel Kuit bent aquí. Je hebt een nieuwe NDP en een nieuwe VIP. Daarmee zijn jullie bezig. Neem ik pikken. Je pier hè? Ibel? Bapura maya 3 euro era. Het is kwart voor 3. Hoe dat wel, hoe dat wel. Hey, is meer dan? No. Mitegu ba. Grathari. No da kaulo ben bok tusani. Lanti pai, winti wai. Dat ammonistra na mande, ambtenaar. A je vrouw zegt de heer Diaskoro, moni payana sen fugo pene. A datra, sang ap omen roko nen tapu, moni payana ten anawango pene se srevi. A skoutu, a brandweer, a douane, a sodati, karkom, a MP, de nawango pene. Want if de mek overuur, de no ap money. Dus toen heb ik zo'n 30 dus per maand in bedrog en liegen. Stay tuned. Want next level is kon Tamara. Tamara moro read live. De moteur keren is moro hebisani. Mine bedreig hunu, geen probleem. Geen bedreiging, nee dwing. Mine kosi, nogmaals man nee kosi. Me kos in mijn model. Maar kan teken met Tamara moro read live. Want hoe weer me edekba, nanga wakti. En we bus halte ude. Je wacht aan bus halte, te wakti aan bus of aan vervoer. Mine wakti nog enkele goddamn rakeren. Sa abi en eftikini anu fudusani. If un wakti